Flanders Make's Joining and Materials Lab is the expertise center for mechanical joining and bonding techniques. Companies can go there with all their questions. Hoe sterk is mijn multimateriaalverbinding? Wat is de duurzaamheid van die verbinding? En hoe kan ik ook die materialen terug aan elkaar scheiden op het einde van de rit? We werken op lijmselectie, we werken op procesoptimalisatie, voorbereidingsstappen en oppervlaktebehandelingen en dergelijke. Tot en met de volledige automatisatie op grote industriële robots. In recent years, the lab has undergone a complete digital transformation, systematically collecting data in order to accelerate research and gain new insights. Wat we eigenlijk willen bereiken met onze digitalisatie is dat een onderzoeker binnen het Joining and Materials Lab altijd in een oogopslag de juiste analyses kan trekken uit de historische data. Dus dat we sneller experimenten kunnen opzetten, onderzoek kunnen ontwikkelen op basis van die historische datasets. High-quality data are essential. That is why Flanders Make invests in new technology and infrastructure. We hebben enerzijds onze machines geconnecteerd met het netwerk, maar we hebben ook gebruik gemaakt van de nieuwste sensoren en eigen algoritmes om die data goed te verzamelen. Het is belangrijk om die data op een uniforme manier te gaan verzamelen. The traditional lab notebook has been replaced by digital work instructions. Op die manier kunnen onze medewerkers op dezelfde manier de metingen en experimenten gaan uitvoeren. A tool to work with collected data is the knowledge graph. This enables researchers to analyze the data and make instantaneous correlations between process parameters. Het voordeel van de knowledge graph is dat ze niet meer moeten weten waar en hoe de data precies georganiseerd is. Daarbovenop kunnen bedrijven ook eerder gevonden correlaties daarin gaan bewaren. Another way to get new insights from collected data is through artificial intelligence. Vroeger moesten we eigenlijk zelf experimenten uitdenken, zelf die experimenten uitvoeren, die data analyseren, wat eigenlijk een heel tijdrovend proces is. En nu, dankzij die artificiële intelligentie, zijn we in staat om dat veel sneller te doen, kostefficiënter, omdat die AI-modellen eigenlijk zelf experimenten gaan voorstellen, zelf die data zullen analyseren. En zo helpt artificiële intelligentie bedrijven om sneller tot een optimale lijmoplossing te komen.